أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Met betrekking tot de expeditie van Raji werden voorheen verteld. Er zijn nog meer details vastgelegd in de ahadith en geschiedenisboeken. In Sahih al-Bukhari zijn details met betrekking tot de expeditie van Raji op de volgende manier opgenomen. Hazrat Abu Huraira vertelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam 10 personen op een verkenningsmissie stuurde. En hij benoemde Hazrat Asim bin Thabit Ansari tot hun leider. Ze vertrokken en reisden totdat ze Hada bereikten, een plaats tussen Asfaan en Mekka. Dit nieuws bereikte een tak van de Hudayl-stam genaamd de Banu Lihyan. Vervolgens gingen ongeveer 200 mannen van de vijandelijke stam, die deskundige boogschutters waren, op pad om deze moslims te ontmoeten. Ze volgden hun sporen totdat ze de plek vonden waar ze dadels hadden gegeten. De proviand die ze uit Medina hadden meegenomen. De Banu Lihyan zeiden: dit zijn de dadels van Yathrib. En ze bleven hun sporen volgen. Toen Asim en zijn metgezellen hen zagen, zochten ze hun toevlucht op een heuvel. De vijand omsingelde hen en zei: kom naar beneden en geef je aan ons over. We beloven dat we niemand van jullie zullen vermoorden. Asim bin Thabit, de leider van de expeditie, zei: bij God, wat mij betreft, ik zal niet onder de bescherming van een ongelovige komen. Vervolgens smeekte hij: O Allah, vertel onze omstandigheden aan uw profeet, sallallahu alaihi wasallam. De vijand vuurde vervolgens pijlen af op deze metgezellen en doodde 7 van hen, waaronder Hazrat Asim. 3 mannen kwamen naar beneden, nadat ze hun belofte hadden aanvaard. Onder hen waren Khubayb Ansari en Ibn Dathina. Een ander individu met de naam Abdullah bin Tariq was ook onder hen. De vijand nam ze alle 3 gevangen. Ze verwijderden de snaren van hun bogen en gebruikten deze om ze vast te maken. Hierop zei de derde persoon: dit is het eerste verraad. Bij Allah, ik ga niet met je mee. Er is zeker een voorbeeld dat gevolgd moet worden onder deze, dat wil zeggen de martelaren. Ze sleepten deze metgezel mee en dwongen hem met hen mee te gaan. Hij weigerde echter, waardoor ze hem martelden. Ze namen Hazrat Khubayb en Hazrat Ibn Dathina mee en verkochten ze in Mekka. Hazrat Khubayb werd gekocht door Banu Harith bin Amir bin Nofel bin Abd Manaf. Het was Hazrat Khubayb die Harith bin Amir doodde op de dag van Badr. Hazrat Khubayb bleef als gevangene in hun hechtenis. Deze overlevering komt van Sahih al-Bukhari. Volgens de overlevering van Sahih al-Bukhari vertrok een groep van 10 metgezellen in het geheim voor verkenning
en herkennend dat de dadelstenen afkomstig zijn van Yathrib, slaakte een vrouw een kreet en huilde, en de vijand lanceerde een aanval op hen. De meeste historici zeggen echter dat deze groep bereid was de omliggende gebieden te onderzoeken, maar ze waren nog niet vertrokken toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam deze groep stuurde samen met de delegatie die kwam om hem te bezoeken. In verband hiermee hebben Hazrat Musleh Maud radiyallahu anhu en Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib radiyallahu anhu dit ook geanalyseerd vanuit verschillende geschiedenisboeken en verklaarden dat deze groep met de mensen van deze stam meeging, die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwam bezoeken. Het lijkt er dus op dat er een fout is gemaakt door de vertellers in de Bukhari-overlevering of in andere biografieën, waarin wordt vermeld dat zij in het geheim reisden, omdat het niet langer nodig was dat de partij verborgen bleef, omdat ze met de mensen van de Adl en Qara-stammen meegingen. Het kan uiteraard worden overwogen dat toen ze tussen Asfan en Makkah kwamen, als onderdeel van hun plan om hen gevangen te nemen, braken de stammen Adl en Qara, die hen hadden meegenomen als onderdeel van de bredere truc, hun eed, en in lijn met wat ze al hadden gepland, brachten zij de Banu Lihyan op de hoogte, die met 200 gewapende mannen kwamen. Allah weet het beste. Hoe dan ook, de 200 mensen van de Banu Lihyan, waaronder 100 deskundige boogschutters waren, lanceerden een aanval en omsingelden de metgezellen. Toen het hoofd van de groep, Hazrat Asim bin Thabit en zijn metgezellen te weten kwamen over deze mensen, klommen ze een berg op genaamd Fadfad. Volgens een andere overlevering was de naam van deze berg Qardat. De afgodendienaars omringden de metgezellen en zeiden: als je naar ons afdaalt, zullen we een eed afleggen dat we niemand van jullie zullen doden. Bij God, wij willen jullie niet doden. Onze enige wens is dat de Mekkanen via jou iets kunnen winnen. Hierop zei Hazrat Asim: bij Allah, ik zal niet naar beneden afdalen om toevlucht te zoeken bij welke ongelovige dan ook. Ik heb vastberaden besloten dat ik niet zal accepteren dat ik mijn toevlucht zoek tot welke ongelovige dan ook, zolang ik leef. De andere 2 metgezellen naast hem gaven hetzelfde antwoord en zeiden: wij zullen nooit de eed of belofte van een polytheïst aanvaarden. Daarna smeekte Hazrat Asim: O Allah, informeer uw profeet sallallahu alaihi wasallam over onze toestand. Vervolgens ontstond er een gevecht tussen hen. De leider van de groep, Hazrat Asim, toonde enorme moed en dapperheid en reciteerde coupletten, waarvan de vertaling is: waarom zou ik mijn armen neerleggen als ik een dappere en vaardige boogschutter ben en het touw dat aan mijn boog vastzit sterk is? Vanuit het midden van deze boog worden machtige pijlen, scherp als scheermessen, met grote snelheid afgeschoten. De dood is onvermijdelijk en deze wereld is nutteloos. Wat de Almachtige God ook voor de mens heeft verordend, zal zeker gebeuren. Het is tot Allah alleen dat de mensheid zal terugkeren. Als ik niet met je vecht, mag mijn moeder dan van mij worden beroofd. Dit was de vertaling van deze coupletten. Alle metgezellen namen het dapper op tegen de vijanden en bleven ze uitdagen. Hazrat Asim schoot pijlen op de vijand, totdat hij geen pijlen meer had. Vervolgens bleef hij vechten met een speer in de hand, totdat deze brak, en alleen zijn zwaard overbleef. Toen hij er zeker van was dat hij gemarteld zou worden, werd hij bang dat hij zou worden blootgesteld, omdat de vijand hen zou vertrappen en de lichamen ontkleden van degenen die zij martelden. Op dat moment smeekte hij God: O Allah, vanaf het begin van de dag heb ik uw religie beschermd. Nu, aan het eind van de dag, bescherm mijn lichaam. Na het voltooien van dit gebed raakte hij opnieuw verwikkeld in de strijd. Hij verwondde 2 mensen ernstig en doodde zelfs een ander met zijn zwaard. Uiteindelijk kwam zijn einde nabij en hij werd gemarteld. De andere 6 metgezellen bereikten ook de verheven rang van martelaarschap. Terwijl hij dit incident vermeldde, verklaarde Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib radiyallahu anhu: in de maand Safar 4 Hijri verzamelde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een groep van 10 metgezellen.
Hij stelde Asim bin Thabit radiyallahu anhu aan als hun amir en beval hen om in het geheim naar Mekka te gaan en inlichtingen te verkrijgen met betrekking tot de Quraysh en hem dan te informeren over hun plannen en motieven. Deze partij was echter nog niet vertrokken toen een paar mensen uit de stammen van Adl en Qara zichzelf presenteerden voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zeiden dat veel mensen uit hun stammen geneigd waren tot de islam en dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een paar mannen met hen zou sturen die hen tot de islam kunnen bekeren en hen kunnen onderwijzen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was blij om hun verzoek te horen. En dezelfde partij die was verzameld voor de verkenningsmissie, werd in plaats daarvan met hen meegestuurd. Echter, zoals later werd ontdekt, waren deze mensen leugenaars. En ze waren naar Medina gekomen op aansporing van de Banu Lihyan, die wraak zochten voor de executie van hun leider Sufyan bin Khalid. En hadden zo het plan bedacht dat wanneer de moslims onder dit voorwendsel Medina verlaten, ze hen zouden aanvallen. In ruil van deze dienst beloofde de Banu Lihyan de mensen van Adl en Qara een flinke beloning van veel kamelen. Toen de verraderlijke mensen van Adl en Qara tussen Asfaan en Mekka bereikten, stuurden ze in het geheim een bericht naar de Banu Lihyan dat de moslims hen vergezelden en dat ze ook zouden moeten komen. Hierop gingen 200 jonge mannen van de Banu Lihyan, waarvan 100 boogschutters waren, op weg voor de achtervolging van de moslims en onderwierpen ze op een plaats die bekend staat als Raji. Maar hoe kunnen 10 mannen concurreren tegen 200 krijgers? De moslims hadden echter niet geleerd hun wapens in te werpen. De metgezellen klommen onmiddellijk naar een nabijgelegen heuvel en bereidden voor op de strijd. De ongelovigen die bedrog niet als verwerpelijk beschouwden, riepen naar hen en zeiden: Kom van de berg af. We beloven je vastberaden dat we je niet zullen vermoorden. Asim radiyallahu anhu antwoordde: We hebben geen enkel vertrouwen in jullie verdragen en overeenkomsten. Wij kunnen niet afgaan op uw garantie. Toen hief hij zijn hoofd naar de hemel en zei: O Allah, u bent getuige van onze staat. Breng kennis van onze toestand over aan uw boodschapper, sallallahu alaihi wasallam. Daarom stonden Asim en zijn metgezellen op en vochten en werden uiteindelijk gemarteld in de strijd. Hoe kreeg het lichaam van Hazrat Asim bin Thabit goddelijke bescherming? Hij bad eerder dat Allah de Almachtige zijn lichaam zou beschermen. Hierover schrijft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib: in de context van dit incident met Raji is er een overlevering overgeleverd dat de Quraysh nieuws ontvingen dat Asim bin Thabit ook onder degenen was die in Raji gemarteld waren, door toedoen van de Banu Lihyan. Omdat Asim een van de belangrijkste leiders van de Quraysh had gedood, stuurden ze vooral enkele mannen richting Raji en gaven hen nadrukkelijk instructies om terug te keren met het hoofd van Asim of een ander deel van zijn lichaam, zodat ze gerustgesteld konden worden en hun dorst naar wraak kon worden gelest. Het wordt verteld in een andere overlevering dat de moeder van de persoon die Asim had gedood, had gezworen dat ze alcohol zou drinken in de schedel van de moordenaar van haar zoon. En ze had een beloning van 100 kamelen vastgelegd voor degene die zijn hoofd zou brengen. Ze waren bereid zo ver te gaan om hun dorst naar wraak te lessen. De kracht van God was echter zodanig dat toen deze mensen daar aankwamen, en zie, ze vonden zwermen horzels en mannelijke honingbijen rustend op het lichaam van Asim. En ze wilden gewoon niet weggaan. Deze mensen hebben hun uiterste best gedaan om deze horzels en bijen weg te sturen, maar geen enkele poging bleek succesvol. Uiteindelijk, zonder andere keuze, keerden ze gefrustreerd en zonder succes terug. Kort daarna kwam er een regenbui die het lichaam van Asim naar elders bracht. Er staat geschreven dat bij het aanvaarden van de islam Asim beloofde dat hij zich volledig zou onthouden van alles wat polytheïstisch was, in die mate dat hij niet eens een afgodendienaar zou aanraken. Toen Hazrat Omar op de hoogte werd gebracht van zijn martelaarschap en over dit voorval in het bijzonder, zei hij: Kijk hoe mooi Allah de emoties van zijn geliefde dienaren bewaakt. Hij vervulde de gelofte van Asim zelfs na zijn overlijden en beschermde hem tegen de aanraking van afgodendienaars. Hazrat Asim werd ook wel Hamiyad Dobber genoemd, wat betekent degene die werd beschermd door horzels of honingbijen, aangezien de Almachtige God hem na de dood beschermde door middel van horzels. Vervolgens worden de martelaren van Mu'tab bin Ubayd en andere onschuldige slachtoffers genoemd.
Tijdens het gevecht liep Hazrat Mut'ib bin Ubayd een groot aantal verwondingen op. De vijandelijke troepen kregen hem te pakken en martelden hem. 5 andere metgezellen die dapper vochten werden ook gemarteld door een vlaag van pijlen. En zo werden in totaal 7 metgezellen gemarteld. Nu bleven er nog maar 3 metgezellen over op het slagveld. Hazrat Khubayb bin Adi, Hazrat Zaid bin Dathina en Hazrat Abdullah bin Tariq. De ongelovigen legden hen een eed van veiligheid af en zeiden dat ze hen geen kwaad zouden doen. Ze zeiden, geef jezelf aan ons over. Toen ze dit hoorden, kwamen de metgezellen de heuvel af. Toen de vijand hen onderwierp, maakten ze de snaren van hun bogen los en bonden de metgezellen vast. Abdullah bin Tariq drukte uit dat dit een schending van hun wapenstilstand was, door te zeggen: bij God, ik ga niet met je mee. In de voetsporen treden van mijn gemartelde broeders heeft mijn voorkeur. De vijanden deden hun best om hem met hen mee te dwingen, maar Abdullah bin Tariq weigerde dit te doen, en dus martelden ze hem ook. Volgens sommige overleveringen waren de ongelovigen op weg naar Mekka, nadat zij alle 3 de metgezellen gevangen hadden genomen. Hun ontvoerders probeerden ze aan de Mekkanen te verkopen. Toen hun karavaan een plaats genaamd Mar Zahran bereikte, gelegen 23 kilometer ten noorden van Mekka, slaagde Hazrat Abdullah bin Tariq erin zich los te maken van zijn handband en bereidde zich voor op een schermutseling met getrokken zwaard. Toen de vijand getuige was van zijn diepe passie voor vechten, trokken zij zich terug. In plaats daarvan gooiden zij van verre stenen naar hem, totdat ook hij de marteldood stierf. Zijn graf bevindt zich in Mar Zahran. Hierover heeft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib geschreven: toen 7 metgezellen ter dood waren gebracht en er alleen Khubayb bin Adi en Zaid bin Dathina en nog een andere metgezel overbleven, riepen de ongelovigen, wier werkelijke wens was om deze mensen levend gevangen te nemen, opnieuw en zeiden: er is nog tijd, kom naar beneden en we beloven dat we je geen kwaad zullen doen. Deze keer trapten deze onschuldige moslims in hun val en daalden af, maar zodra ze aftreden, bonden de ongelovigen hen vast met de snaren van hun bogen. Hierop kon de metgezel van Khubayb en Zaid, wiens naam in de geschiedenis is opgenomen als Abdullah bin Tariq, zich niet inhouden en riep: dit is jouw eerste schending van de overeenkomst, en wie weet wat je hierna zult doen. En Abdullah weigerde met hen verder te gaan. De ongelovigen sleepten Abdullah over een afstand mee, terwijl ze hem sloegen, en doodden hem toen en lieten hem voor dood achter. Bovendien, nu er wraak was gezocht om de Quraysh tevreden te stellen en ook uit geldzucht, namen ze Khubayb en Zaid en vertrokken voor Mekka. Toen ze daar aankwamen, verkochten ze allebei aan de Quraysh. Als zodanig werd Khubayb gekocht door de zonen van Haris bin Amr bin Nofel, omdat Khubayb Haris had gedood in de slag bij Badr, en Zaid werd gekocht door Safwan bin Umayya. Hazrat Khubayb bin Adi en Hazrat Zaid bin Dathina werden gevangen genomen door de afgodendienaars en meegenomen naar Mekka. Bij het bereiken van Mekka werden beide metgezellen verkocht. Zoals eerder vermeld kochten de zonen van Haris bin Amr Hazrat Khubayb bin Adi om wraak te nemen op hun vader, die op de dag van Badr vermoord werd door Khubayb. Volgens Ibn Ishaq kocht Hujair bin Abu Ihab Tamimi Hazrat Khubayb. Hij was de bondgenoot van de zonen van Harith. En de zoon van Harith, Uqba, kocht hem van hem om de moord op zijn vader te wreken. Er is ook overgeleverd dat Uqba bin Harith Hazrat Khubayb van de Banu Najjar-stam kocht. Volgens een ander rapport kochten de zonen van Abu Ihab, Ikrama bin Abu Jahl, Akhnas bin Sharik, Ubadah bin Hakim, Umayya bin Abu Utba Hadrami en ook Safwan bin Umayya, Hazrat Khubayb. Al deze individuen waren degenen wier vaders werden gedood tijdens de slag van Badr. Ze kochten allemaal Hazrat Khubayb en gaven hem aan Uqba bin Harith, die hem in zijn huis opsloot. Ibn Hisham zegt dat ze Hazrat Khubayb en Hazrat Zaid bin Dathina verkochten, in ruil voor de gevangenen van Huzail die in Mekka waren. Volgens één overlevering werd Zaid verkocht voor 1 mithqal goud. En volgens een andere overlevering werd hij verkocht voor 50 kamelen.
Volgens enkele andere overleveringen werd Hazrat Khubayb verkocht voor 100 kamelen. En in een andere overlevering wordt vermeld dat hij werd verkocht voor 80 mithqal goud. Er wordt gerapporteerd dat sommigen van hen die hem kochten ook tot de Quraysh behoorden. En ze namen zowel Hazrat Khubayb als Hazrat Zaid bin Dathina mee. En zij gingen de maand Dhul Qa'da binnen. En ze werden als gevangenen vastgehouden totdat de heilige maanden verstreken. In de vorige preek heb ik uitgebreid uitleg gegeven over de heilige maanden. Ibn Ishaq en Ibn Sa'd vermelden dat Hazrat Zaid werd gekocht door Safwan bin Umayya, zodat hij hem kon doden om wraak te nemen op zijn vader Umayya bin Khalf. Safwan werd later moslim. Hij hield hem gevangen bij de mensen van Banu Jumah. En er wordt ook gemeld dat hij hem gevangen hield met zijn dienaar Nastas. Toen de heilige maanden verstreken, stuurde Safwan zijn dienaar Nastas naar Tanim. Tanim ligt ongeveer 5 of 4 mijl van Mekka, in de richting van Medina en Syrië. Hoe dan ook, hij werd uit de haram gehaald om hem te doden. En een groep onder de Quraysh kwam daar ook bijeen. Onder hen was Abu Sufyan bin Harb. En net toen Zaid op het punt stond gedood te worden, zei Abu Sufyan tegen hem: O Zaid, bij God, verlangt uw hart er op dit moment niet naar dat in jouw plaats Mohammed sallallahu alaihi wasallam in onze handen zou zijn en wij hem zouden vermoorden terwijl jij bij je familie zou zijn? Hazrat Zaid antwoordde: bij God, ik zou niet eens de voorkeur geven aan een doorn om de voet van de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam te prikken in het huis waar hij verblijft, in ruil dat ik bij mijn familie ben. Hierop zei Abu Sufyan: ik heb nog nooit iemand van een ander zien houden, zoveel als de metgezellen van Mohammed sallallahu alaihi wasallam van Mohammed sallallahu alaihi wasallam houden. Daarna doodde Nastas Hazrat Zaid. Volgens een andere overlevering sloten enkele leden van de Quraysh zich ook aan en schoten pijlen op hem, totdat hij de marteldood stierf. Later werd Nastas, die Zaid vermoordde, ook moslim. Ibn Iqba heeft overgeleverd dat Zaid en Khubayb beiden op dezelfde dag werden gemarteld. Op de dag dat zij gemarteld werden, hoorde men de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zeggen: Wa alaikum assalam, mogen de vrede ook met jullie beiden zijn. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib radiyallahu anhu vermeldt dit incident als volgt. Safwan bin Umayya nam zijn gevangene Zaid bin Dathina buiten de haram. Een menigte bestaande uit de leiders van Mekka vergezelde hem. Toen ze buiten de haram kwamen, beval Safwan zijn slaaf Nastas om Zaid te executeren. Nastas stapte naar voren en hief zijn zwaard. In dit geval stapte Abu Sufyan bin Harb, het stamhoofd van Mekka, die ook onder de toeschouwers was, naar voren en sprak Zaid aan en zei: vertel de waarheid, verlangt je hart er in dit geval niet naar dat in jouw plaats Mohammed sallallahu alaihi wasallam in onze handen was en wij hem zouden executeren, terwijl jij gespaard zou blijven om dagen vol vreugde met je gezin door te brengen? De ogen van Zaid begonnen zich vol te vullen met bloed van woede en hij antwoordde woedend: Abu Sufyan, welke onzin uit je? Bij God, ik zou er zelfs niet de voorkeur aan geven dat in ruil van mij te sparen een doorn de voet van de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam zou prikken. Abu Sufyan riep onbedaarlijk uit: bij God, ik heb nog nooit iemand zoveel van een ander zien houden als de metgezellen van Mohammed sallallahu alaihi wasallam van Mohammed sallallahu alaihi wasallam houden. Hierna martelde Nastas Zaid. Met betrekking tot het incident van deze executie zegt Hazrat Musleh Maud radiyallahu anhu: onder de toeschouwers bevond zich Abu Sufyan, het hoofd van Mekka. Abu Sufyan wendde zich tot Zaid en vroeg: zou je niet liever Mohammed sallallahu alaihi wasallam in jouw plaats hebben? Zou je niet liever veilig thuis zijn terwijl Mohammed sallallahu alaihi wasallam in onze handen was? Zaid antwoordde woedend en zei: wat? Abu Sufyan, wat zeg jij? Bij God, ik zou liever sterven dan dat de profeet op een doorn in een straat in Medina zou treden. Abu Sufyan kon het niet helpen dat hij onder de indruk was van zulke toewijding. Hij keek Zaid verbaasd aan en verklaarde zonder aarzeling, maar op een gematigde toon: God is mij getuige
Ik heb niet gekend dat de een van de ander hield, net zoveel als de metgezellen van Mohammed sallallahu alaihi wasallam van Mohammed sallallahu alaihi wasallam houden. Over het martelaarschap van Hazrat Khubayb schrijft een historicus: Hazrat Khubayb stond onder de hoede van Hujair bin Ihab en werd vastgebonden in het huis van de zonen van Harith bin Nufal. Ze behandelden Hazrat Khubayb zeer wreed. Na getuige te zijn geweest van hun onwettige behandeling, zei Hazrat Khubayb: geen enkel fatsoenlijk volk houdt zijn gevangenen op deze manier. Niettemin werden de harten van de ongelovigen hierdoor enorm beïnvloed. Hierna begonnen ze hem goed te behandelen. Ibn Shihab zegt dat Ubaidullah bin Ayaz hem vertelde dat de dochter van Harith zei dat toen zij ermee instemden, dat wil zeggen de gelovigen, om hem te executeren, Khubayb op een scheermes vroeg. Daarom gaven ze hem een scheermes. De dochter van Harith zegt: toen, terwijl ik het niet wist, ging een van mijn kinderen naar Khubayb, dus hij pakte hem vast. Ze zegt: ik zag dat Khubayb het kind op zijn schoot had gelegd. En het scheermes was in zijn hand. Toen ik dit zag, werd ik erg ongerust. Khubayb zag de zorg op mijn gezicht en zei: je bent bang dat ik hem zal vermoorden. Ik ben niet iemand die zoiets zou doen. Moslims komen hun geloften na en begaan geen overtredingen. De dochter van Harith zei altijd: bij God, ik heb nog nooit een gevangene gezien die groter is dan Khubayb. Toen zei ze: ik zweer bij God, ik zag hem op een dag en hij hield een tros druiven vast die hij aan het eten was. Hij was echter in boeien gebonden. En er waren geen vruchten in Mekka gedurende dat seizoen. Ze zou zeggen dat dit een voorziening van Allah aan Khubayb was. Toen de Quraysh hem buiten de haram brachten, zodat ze hem op een plaats buiten het heilige land, buiten het heilige gebied kunnen doden, vroeg Khubayb toestemming om 2 rakat, 2 eenheden gebed te verrichten. Zij gaven hem daar toestemming voor. Nadat hij 2 rakat gebeden had verricht, zei hij: als je niet had gedacht dat ik op dit moment aan het bidden was uit angst, dan zou ik zeker mijn gebed hebben verlengd. Vervolgens bad hij tot God en zei: O Allah. Met andere woorden, hij zei: misschien vermoedde je dat ik mijn gebed verleng als een middel om te ontsnappen. Ik heb een kort gebed verricht, zodat je niet denkt dat ik mijn gebed heb verlengd uit angst of om mezelf te redden. Als het niet in me was opgekomen dat je me zou kunnen verdenken voor het verlengen van mijn gebed en me normaal had aangekeken zonder enige verdenking, zou ik misschien mijn gebed hebben verlengd. Niettemin smeekte hij tot zijn Heer en zei: O Allah, vernietig ze 1 voor 1, verwijzend naar de vijanden. Hij bad tegen zijn vijanden. Vervolgens reciteerde Khubayb een paar coupletten, wat betekende: nu ik als moslim vermoord word, maak ik me geen zorgen voor welke kant ik zal vallen, want het is omwille van Allah. Ik val alleen omwille van Allah. En als hij het wenst, kan hij zelfs de afgehakte stukken van een lichaam zegenen. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib schrijft over de verslagen van Khubayb in de volgende woorden: deze 2 metgezellen bevonden zich nog steeds in gevangenschap. Toen op een dag Khubayb de dochter van Harith vroeg als zij een scheermes zou kunnen krijgen voor zijn eigen persoonlijk gebruik. En ze gaf hem er een. Toen Khubayb dit scheermes vasthield, kwam een klein kind van de dochter van Harith toevallig naar Khubayb, hier en daar spelen. En hij plaatste hem op zijn dij. Toen de moeder zag dat Khubayb een scheermes in zijn hand hield en haar kind op zijn dij zat, begon ze te trillen en haar gezicht werd bleek van angst. Toen Khubayb haar zag, begreep hij dat ze bang was en zei: denk je dat ik dit kind zal vermoorden? Denk dit niet. Als God het wil, zal ik nooit zo'n daad begaan. Toen ze deze woorden hoorde, lichtte het vervaagde gelaat van de moeder op. Deze dame was zo diep beïnvloed door het hoge morele karakter van Khubayb, dat ze daarna altijd zei: ik heb nog nooit zo'n goede gevangene gezien als Khubayb. Ze zei ook: op een keer zag ik een tros druiven in de hand van Khubayb en hij plukte 1 voor 1 druiven en at ze op. Hoewel er in die tijd in Mekka geen spoor van druiven te bekennen was.
en Khobab werd geketend in sterke ijzeren kettingen. Ze zegt, ik geloof dat dit hemelse voorzieningen waren die naar Khobab zouden komen. Een andere overlevering beschrijft de gebeurtenis rond hun gevangenschap, met een klein verschil. Een overlevering over de gevangenneming van Khobab bin Adi luidt dat Muawiyah de vrijgelaten slavin was van Hujar bin Abu Ihab. Khobab werd gevangen gehouden in Mekka in hun huis, zodat na de voltooiing van de heilige maanden hij gedood zou kunnen worden. Muawiyah accepteerde later de islam en ze bleek een nobele moslim te zijn. Muawiyah zou later vertellen, ik zweer bij Allah de Almachtige, ik heb niemand beter ontmoet dan Hazrat Khobab. Ik observeerde hem altijd door de opening van de deur, terwijl hij geketend was. Er was niet eens een enkele druif ter wereld die ik kon eten. Dat wil zeggen, er waren geen druiven in die regio. Hazrat Khobab zou echter een tros druiven in zijn handen hebben, de grootte van een mensenhoofd. Met andere woorden, een heel groot zooitje. Dit gebeurde niet slechts 1 keer. Volgens deze overlevering zag ze hem vele malen druiven eten. Het was niets anders dan voorzieningen van Allah zelf. Hazrat Khobab reciteerde de Koran tijdens de Tahajjud en de vrouwen huilden toen ze het hoorden en hadden medelijden met Hazrat Khobab. Ze zegt, op een dag vroeg ik aan Hazrat Khobab, O Khobab, heb je iets nodig? Hij antwoordde, nee. Al is er 1 ding. Geef me alsjeblieft wat koud water te drinken. En geef mij nooit vlees dat is geslacht in de naam van een afgod. Wat voor eten je mij ook geeft, het mag geen vlees zijn dat is geslacht in de naam van een afgod. Ten derde, informeer mij wanneer mensen van plan zijn mij te vermoorden. Ze zegt, toen de heilige maanden verstreken en mensen besloten Khobab te vermoorden, ben ik gegaan en heb hem geïnformeerd. Ze zegt, ik zweer bij Allah, het kon hem niet schelen dat hij werd gedood. Hij zei tegen mij, stuur mij een scheermes, zodat ik mezelf kan verzorgen. Ze zegt, ik heb samen met mijn zoon Abu Hussein een scheermes gestuurd. De verteller zegt dat hij niet haar echte zoon was. Muawiyah had hem eerder alleen maar opgevoed. Hoe dan ook, ze zegt, toen het kind ging, kwam de gedachte bij mij op dat, bij Allah, Khobab zijn wraak heeft gevonden. Mijn zoon is bij hem. Hij heeft een scheermes en hij zal zeker wraak nemen. Wat heb ik gedaan? Ik heb mijn kind met een scheermes gestuurd. Khobab zal hem met het scheermes doden en zeggen, een leven voor een leven. Ik heb mijn vergelding genomen. Toen mijn zoon hem met het scheermes bereikte, pakte hij het aan en zei speels tegen mijn zoon, je bent heel dapper. Is je moeder niet bang voor mijn verraad? Ze heeft je met een scheermes voor mij gestuurd, terwijl jullie van plan zijn mij te vermoorden. Hazrat Muawiyah zegt, ik kon Khobab dit horen zeggen en ik zei, O Khobab, ik ben niet bang voor je geweest, omdat ik mijn vertrouwen in Allah stelde. En mijn vertrouwen te hebben gesteld in uw geliefde, heb ik mijn kind met een scheermes naar jou gestuurd. Ik heb het niet naar jou gestuurd, zodat jij het kunt gebruiken om hem te doden. Hazrat Khobab zei, het is niet aan mij om hem te doden. Wij beschouwen verraad niet als toegestaan in onze religie. Ze zegt, toen heb ik Khobab geïnformeerd dat mensen hem de volgende ochtend zouden meenemen om hem te vermoorden. De volgende dag werd hij geketend naar Tanim gebracht. En zoals gezegd was dit op een afstand van 5 kilometer van Mekka. Veel mensen, kinderen, vrouwen, slaven en mensen uit Mekka verzamelden zich daar om getuige te zijn van het schouwspel van de moord op Khobab. Niemand van degenen die wraak wilde nemen, bleef in Mekka achter. Ze waren eerder allemaal vertrokken om hem te zien gedood te worden, om hun ogen af te koelen. En degenen die geen wraak zochten, maar tegenstanders waren van de islam, gingen daar alleen heen als blijk van hun tegenstand en plezier, om te zien hoe hij vermoord zou worden. Toen Hazrat Khobab samen met Zaid bin Dathina naar Tanim werd gebracht, bevolen de politieisten dat een lang stuk hout werd uitgehold. En toen de mensen Khobab meenamen naar het stuk hout dat daar stond, zei Khobab,
Kan ik tijd krijgen om 2 gebedseenheden te verrichten? De mensen reageerden bevestigend. Hazrat Ghubaib verrichtte 2 korte eenheden vrijwillige gebeden en hij heeft ze niet verlengd, zoals ik al eerder zei, zodat ze niet zouden denken dat zijn gebed werd verlengd om de dood te voorkomen. Volgens de zojuist genoemde overleveringen van Ibn Sa'd was Muawiyah de vrijgelaten slaaf van Hujair bin Abu Ihab, in wiens huis Hazrat Ghubaib gevangen zat. Volgens Alama ibn Abdul Bar werd Hazrat Ghubaib gevangen gezet in het huis van Uqba en Uqba's vrouw zou hem eten sturen en hem losmaken als het tijd was om te eten. In ieder geval waren dit de offers van die mensen en hun onbevreesdheid voor de dood. De metgezellen waren altijd bereid hun leven te geven ter wille van de islam. Ik zal de resterende verslagen van deze expeditie in de toekomst vermelden, als God het wil. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر